Goeien en van harte welkom bij de Frieske derde bedenking. Voor de zondigste keer doen we het verslag van, door live op radio, televisie en internet van de bedenking van alle slachtoffers die het vallen binnen in de Tweede Wereldoorlog en al die dingen die het daarna voelen. Het is een lustere bedenking en daarvoor is deze keer kiezen voor een bijzondere locatie. Het Ceylon, Wilhelminaplein in Ljouwert. En een bijzondere lustrumviering is het zeker, omdat we het verwelkomen met 18 Canadezen, bevrijders van de ster Ljouwert, de Canadian Dragoons, en ze zitten daar achter me. You're very welcome. Want welkom binnen vanzelfs. Nou, tot 8 uur op dit podium hebben we muziek van Vangrail. Dat is de band die dit hier de ambassadeur van de vrijheid is. Verder praat ik met burgemeester Fred Kronen, de natuurlijke gast hier eigenlijk van de Canadese bevrijders, die hier op visite binnen. En verder praat ik met de laatste levende van de man die op 8 december 1944 bevrijd binnen uit de Blokhuispoort in Ljouwert. En dat is Gerrit Fokkema. Muziek dus van Vangrail, we hebben poëzie en we hebben muziek. Wij zullen even jetzt hier op dit podium voor de 41ste keer bij zo'n aanwezig op deze derde bedenking. Brassband Hosanna onder leiding van Ria Venema. Koraalmuziek van brassband Hosanna. Wie dat? Hier bij me op het podium, burgemeester Fred Kronen van Ljouwert. Welkom hier, hè? Ja, goedenavond. Het is een dierenbedenking die het elke keer houden wordt. Die ben eigenlijk elke keer bijzonder. Wat maakt het extra bijzonder voor jou? Nou, het meest bijzonder is dat we op deze plek staan, waar het ook in 1945 is geweest. En niet al de jaren daarna op de Prinsentuin. Maar nog bijzonderder is, we herdenken altijd op 15 april de bevrijding van Leeuwarden en Friesland. En dan hebben we altijd de Canadese vlag bij het stadhuis. Dan hebben we altijd de kinderen en dan herdenken we de slachtoffers op de begrafenisplaats. Maar nu zijn de Canadezen hier. Dus we herdenken altijd hun enorme bijdrage aan onze bevrijding. Maar ik zou zeggen, this time our Canadian veterans are here. They are alive and kicking. And we are very grateful that they are here now in this 70th anniversary of the liberation. So a warm applause for the veterans. Nou, dat applaus, dat hersenverseren natuurlijk, dat ze ongetwijfeld van jou nog wel een paar keer krijgen. Meneer Kronen, eventjes naar de actualiteit van jou. Een enquête van Eén Vandaag en Omroep Friesland, die het eigenlijk uitwijst dat een heel soort Friesen twijfelen over het feit dat Fjouwe Maaien, de dierenbedenking, nog hield die Kepler weer met on die Tweede Wereldoorlog. Wat vind jij daarvan? Ja, daar twijfel ik niet aan. Dit is echt zo'n belangrijk moment geweest, natuurlijk voor onze vrijheid, voor onze democratie. Dat wij gewend zijn dat we vrijheid hebben om te zeggen wat we willen. Vrijheid en gelijkheid van mannen en vrouwen, van allerlei mensen van verschillende geloven, homoseksuelen. Die vrijheid is het waard om te vieren. En natuurlijk denken we dan altijd aan wat er nog meer gebeurt in de rest van de wereld. Maar dit moet toch het centrale punt blijven. 1 keer per jaar. Het is voor ons zo belangrijk geweest. Maar toch zeggen ze een heel soort mensen, het is alweer al zo lang geleden. Ja, maar als je nu toch ook weer ziet, al die uitzendingen op televisie. En hoe planmatig soms mensen zijn vermoord. Vaak zelfs planmatig. Dat is toch ondenkbaar. En tegelijkertijd weten we in de rest van de wereld gebeuren nu ook weer dingen die verschrikkelijk zijn. Dus leg wel de verbinding, maar het blijft gaan om de oorlog, hoe verschrikkelijk die was. En hoe fijn dan ook de bevrijding. Nog iemand heet Hangijs uit diezelfde enquête van Eén Vandaag en Omroep Friesland. En dat wie dan de vraag in hoeverre als je Duitse soldaten die het vallen binnen in de oorlog, dat je die beloeken matten in die Fjouwe Maaien bedenking.
Nou, niet vind ik op 4 mei zelf. 4 mei is echt de herdenking van de bevrijding, maar vooral ook van de slachtoffers, zowel vanuit de Defensie als vanuit de verzetstrijders en andere burgerslachtoffers. Dat staat centraal. Respect van de Duitsers komt er steeds meer, maar ook steeds meer verwerking van hun verleden. Maar op 4 mei moeten we het echt zelf doen. En alle andere dagen van het jaar moeten we met hun in debat. En dat zijn we ook om samen juist voor vrede en veiligheid in de rest van de wereld ook te zorgen. Meneer Kronen, dank voor je komst. Hier wij verder met muziek van brassband Hosanna en weer een mooie... Nee, Vitae Lux, hè? Vitae Lux is dit. Vitae Lux, wie dat spelen terug, brassband Hosanna. Prachtig. En op achtergrond, misschien jij dat thuis, ik wil een beetje de kerkenklokken, die bijerie. En dat betekent ook een beetje dat we het iets van 8 uur aan naderen. Het moment dat we machinaal 2 minuten stilwezen zullen. Safir is het nog net, want we zijn nou daar on misschien wel wat nice in de derenbetinking.
Allereerst, ik kan me net herinneren, we hebben natuurlijk wel muziek, muziek van Hosanna, die wat moderner van aard is. En dat is nou helemaal wat we zorgen hier, keyboards, drums, gitaren en Reinoud Ritsma. Reinoud, welkom. Dank u wel, Erik. Vangrail, de band die dit hier vregen is ambassadeur van de vrijheid te wijzen. Wat zit dat eigenlijk? Ja, dat is zelfs een grote eer als je zocht naar al die mensen. En hoe dat libbert in Friesland nog steeds. En het is zelfs een groot goed dat wij in vrijheid leven kunnen hier in Nederland. En als dan zocht naar de bad, bed en brood, wat we nog steeds zochten in Den Haag en wij opeteren en dat soort dingen. Dan zocht dat er mensen binnen die de Middellandse Zee oersterken maten op zoek naar vrijheid. Dus het leeft nog steeds. Dus het is heel belangrijk. En daarom is het voor u een hele grote eer dat wij een vestkemaatje mochten als ambassadeurs van de vrijheid. Dat betekent dat Jim hier dadelijk dus speelt, dat nummer. Hoe heet dat nummer? Wie heb jij bevrijd, heet dat nummer. En wat is het antwoord op die vraag? Ja, dat is voor u natuurlijk heel moeilijk. Ik denk voor de mensen die daar zitten, die hebben hun plicht al dienen. En ik denk, zij hebben u bevrijd inderdaad. Maar ik denk dat wij en vrijheid geef je door, dat is het thema. En ik denk dat wij dat ik dwaan met. Hoe is het om als band hier van de Jong te spelen? Want ik zei, we hebben natuurlijk Iris Kroes van Haan, Janneke Brakels, die hebben wel optreden. Redelijk ingetogen muziek. Jim, nou dit is net echt hard rock, maar Jim kennen beuken. Ja, en ik denk dat het ik maat. Want je maakt ik vielen. En ik denk dat de mensen aan het luisteren dat ze het noemen ik vielen. En dat je de tekst ik hoor, de tekst is op Bart King, maar dat er heel mooi die in. En wij zelf de muziek hier maken. Ja, en we hadden ik wil echt toen nooit al vertochten is van zullen we dan maar alleen een piano doen, maar dat hebben we net niet in. En we beginnen als met piano en dan batsen we erin. Ja. Of jou en mij. Ja, en morgen zelfs ik. Ja, natuurlijk. Op het Bevrijdingsfestival, dan steen je op het mainstage. Dat is fantastisch, het Oorhouster Tjerkhof. Nou, daar wist er alles van, maar dat is fantastisch natuurlijk. Ik heb nooit spelen, maar wel eens stingen, ja. Ja, maar dat was ik muzikant bedoel ik. Dus het is, het is geweldig. Ja, ja. Ik vind dat de meesten natuurlijk Tushen kennen, die Squon. Die Squon van Reinoud. Is dat mooi niet? Ik dat ken, Sint-Wurg, of jou en mij. En daar komt applaus voor. Schitterend. Nou, Reinoud, ik zou zeggen, neem plak achter die microfoon. Een heel soort succes dadelijk, maar dit nummer. En natuurlijk morgen op het Bevrijdingsfestival. Dankjewel. Dames en heren, Vangrail. Hun leger is geslonken, leger in blessuretijd. Hun jaren zijn verleden, in gedachten aan die strijd. Maar zag jij hoe ze keken naar die bloemen en dat feest? En dacht jij wel te weten wie hij trouw zou zijn geweest? Want ooit zal iemand vragen: wie heb jij dan wel bevrijd? Wie heb jij bevrijd? Voor wie heb jij gestreden? Voor wie was jij bereid te doen wat hij toen zei? Te doen wat zij toen deden? Morgen is er niemand meer, dan is hun verhaal voorbij. Morgen komt misschien een heer, die test jouw verdraagzaamheid. Die jou verplicht laat zwaaien, met zijn bloemen op zijn feest. En dacht jij wel te weten wie hij trouw zou zijn geweest? Want ooit zal iemand vragen: wie heb jij bevrijd? Voor wie heb jij gestreden? Voor wie was jij bereid te doen wat hij toen zei? Te doen wat zij toen deden? Marcheren kun je leren, maar een held dat moet je zijn. Te vechten voor je rechten, over grenzen van de pijn. Wie heb jij bevrijd? Voor wie heb jij gestreden? Voor wie was jij bereid te doen wat hij toen zei? Te doen wat zij toen deden? Oh.
doen wat hij toen zei, te doen wat zij toen deden, te doen wat zij toen deden. Dank u wel, Vangrail. Nou ja, het zal maar dat soms eventjes technische problemen kunnen het voorwijzen. En dit is een live programma, zowel op radio als op televisie. Dus ik ben blij dat het goed ging. Mag ik het nog een keer voor Vangrail? Ja, want intussen hier op dit podium een man waarvan we zeker kennen dat hij de leeftijd van de zeer sterken bereikt heeft. Gerrit Fokkema, welkom. Ja, graag die. Meer graag. Dat is fijn om te horen. Ja, je krijgt applaus, want ze weten waar je op binnen. En er zullen misschien mensen wezen die nog net het verhaal kennen dat je al zo verschrikkelijk vaak verteld hebben. Je bent de laatste libbende van de man die bevrijd binnen in 1944 op 8 december in wat de overval wudden is. Wil je net eens wurg van het vertellen van dat verhaal? Nee, helemaal niet. Vanmiddag ben ik nou naar de Ouwerwest. En daar heb ik het aan een flinke groep mensen verteld. Zo'n mooie gelegenheid was om je mijn verhaal te vertellen. Dan jij een heleboel mensen het. En dan had ik een heel soort in één keer. Moet je nooit weg? Nou, nooit weg. Ik vertel het nog altijd graag. Omdat het verteld wordt had. En uit heel groot respect voor degenen die u bevrijd hebben. Zij hebben een leven van u inzet. En daar vertel ik het voor. En dat respect is ik op dit Ceylon, op dit seizoen in 2015 nog altijd veel bij het applaus jaren. Nou ja, nog even, 8 december 1944. Je ziet hem in de bak, in de blokje spoort. En wat toch niet, doet de door die gang. Doet de door die gang. Daar stier een man voor, zwart masker op, een pistool in de hand. Hij neemde uw namen, dat was mijzelf, mijn huid en mijn broer. En hij zei, Fokkemas, snel eruit. Dat was voor u een hele grote schrik. Wij wisten net van de oorval af. Wij konden die mensen net. Ik had zo'n masker op heen. Ik zei even later, het is mijn broer, doordat wij naast elkaar op een gang staan. Jongen, het is Aron. Hij weer een makrek zondje. Het is Aron, wij willen deersketten. Wij dachten naar represailles van de Duitsers, maar gelukkig kregen wij vrij gauw in de gaten dat dat net het geval was. En uiteraard, wij werden bevrijd. En uiteraard joegen we derde vlak hoor ik gewoon. Maar het was wel een heftig moment. Je bent eruit gekomen, maar nog 50 oren, 51 in totaal wie in te leuk, hè? Ja, 50 mensen eigenlijk, want die ene man, die 51ste, dat was een bewaarder. Die de schuld op zich nam van hulp uit de gevangenis. 50 mensen ben er in totaal bevrijd. En daar winnen wij dus een van. En ik kan er nog gelukkig nog altijd over vertellen. En omdat ik heel erg luistert, vermeed ik de hele zaal weer stil. En dat stimuleert mij om terug te vertellen, zolang ik in de bank ben. En dat weet ik net hoe lang voor want ja, ik ren al aardig naar de 92 touw een paar weken, dan ben ik 92. Maar ik kan het gelukkig nog doen. Nog bij soep en stuut, zeiden ze dan, hè? Je kan het nog goed vertellen. Je doet het ik graag, je doet het aan alle leeftijden, wat op jou van de media, dat wie aan oudere mensen? Dat wie een oudere mensen. En ik doe het ook op school. Daar vertel ik vaak. En dan ben die ben ik stil en tegen belangstellend. Maar ik de ouderen hier, die luister ik heel erg. En daar krijg ik natuurlijk wel wat reacties van waarom. Want die komen wel met hun eigen verhalen soms. Of, dat is ik wel mooi op de jaren. Maar het is altijd goed om te vertellen. Ik vind het prachtig mooi. Het stimuleert mij, de belangstelling stimuleert mij om terug te vertellen. Je doet het in de blokjespoort zelf. In de cel, weet je zelf in Sierten? Ja, ik doe het in de blokjespoort. In een cel of staande voor de cel. Komt wat dichterbij. Maar zo langzamerhand ben ik daar wel wat aan wend voor cel. De eerste keer dat ik het deed, kwam het wel heel dichtbij voor cel. Maar daar ken ik altijd nog goed van. En ik vind dat een heel mooi plak om te vertellen. Want de mensen zijn eigenlijk voor het niet al stil als ze daar komen. Het is een afdeling die net onttrekt voor zelf. En uw cel helemaal net. Want het is juist de cel van de hele afdeling. En dat is mooi om het daar te vertellen. Waarom doe je het eigenlijk? Omdat het verteld wordt, daarom doe ik het.
Er zijn geen mensen meer die dat vertellen kunnen. Zal ik al zeggen, uit heel groot respect voor de mensen die dus bevrijd hebben, want zij hebben hun leven inzet. Zij heb ik alle keer, stuk voor stuk, op 8 december afscheid van hun familie. Want ze wisten net dat ze de leven eraan rijden zouden. Er is gelukkig geen oppakt van de oorval. Maar de man die het us doorriepen, die Johannes Kolf, Jodokus, wie ze schoolnamen, die is ik net pakt van de oorval. Maar op 29 januari 1944 deersketen in Leeuwarden toch een Nederlandse SS'er. Het alleropmerkelijkste is misschien wel naast het feit dat dit al eens geslagen is, dat Duitsers nooit represailles genomen hebben. Hè? En eigenlijk weet net één waarom net. Nee, dat is ik net. Er werd wel gist waarom het weer. Het was natuurlijk een hele opluchting voor uw bevrijders dat er geen represailles genomen worden, want je zult het maar op je gewissen hebben dat de orenmensen van jou van dingen deersketen wat jou dingen hebben. Maar ja, men zei Leeuwarden zei van geen represailles, Grens dat eigenlijk een slag heger weer. De Grenszekerheidsdienst zei van ja, wel represailles, hel je dan maar mensen uit de huizen en zit iemand daar. Uiteindelijk zitten ze het Den Haag zijn van geen represailles. Waarom, weten we net. Misschien nu te respect, maar dat weet ik dus net. Er is geen schot bevallen bij deze oorval. En ja, dat is natuurlijk heel mooi. Als ik maar één Duitser gewond was hier, dan hier de represailles komen. En nou gelukkig net. Eventjes hoe jezelf, Fokkema. Je zijn al 91, haast 92. Je bent alle dagen zo wat in spier, hè? En zeker deze dagen. Ben drukke dagen voor jou. En hele drukke dagen, ja. Ik ben drukke dagen. Maar ik ken het gelukkig goed van. Ik ben zeker mijn redelijke goede gezondheid. En ik ken het van. En ja, het feit dat ik het graag doe en dat ik het noodzakelijk vind, dat er verteld wordt, stimuleert mij om te vertellen. En ik ben zelf van mezelf natuurlijk tegen dankbaar dat ik het van ken. Er komt natuurlijk een tijd dat jou het net meer vertellen kennen. Waar moet dat werk oernemen? Dat weet ik net. Het verhaal moet wel verteld blijven. Mijn verhaal blijft wel bestaan vanzelfs. Want ja, het zit wel opgeschreven en het zit wel op een dvd ergens. Maar ja, dat weet ik net. Jongeren moeten dat oornemen of worden. Dat weet ik dus net. Maar het verhaal wordt toch wat oors als een oor het vertelt. Is oors als wanneer ik het vertel als zelfbelevende. Het verhaal kent er ook een hele grote mensen verteld worden. Maar het moet wel verteld blijven. En ik vind dat moet. Hoe het precies moet, weet ik net. Maar dat is van letterzorg. Ik hoop, mij alle mensen hier denk ik, dat jou het nog heel lang vertellen mag. Ik hoop het zelf ook, want ik doe het graag. Gerrit Fokkema, dikke dank. Het is een goede gewoonte dat op elke dierenbetinking, op elke fjouwermaaien een gedicht verdroegen wordt. En Joet is dat de beurt van Annabel Pol. Ze is 14 jaar, ze komt uit Ljouwert, ze zit op de Montessori High School. Pieter Jelles en haar gedichtje het Oorlogsgraven. 11 jaar, 75 jaar, 53 jaar. Dat jongetje van 11. 11, dat is heel jong. Te jong om te sterven. Zag hij het gevaar? Was hij in paniek? Ik voel me onveilig. Ik raak in paniek. Ik kan niks doen. Maar anderen wel. Ze kijken maar toe. Waarom? Waarom doen ze niks? Zou ik helpen? Zou ik iets doen?
Ik ben bang. Straks gebeurt er wat. Zou ik helpen of niet? De twijfel slaat toe. Ik weet het niet meer. 11 jaar, 75 jaar, 53 jaar. En al die anderen. Zouden ze voor niks gestorven zijn? Wel als wij ook de fouten maken die de daders maakten. Vrijheid is een ander in zijn waarde laten. Vrijheid geef je door.
Namens het provinciaal bestuur van Friesland zal de eerste krans worden gelegd door de commissaris van de Koning, de heer Jorritsma. Hij wordt vergezeld door zijn echtgenote. De heer Jorritsma, commissaris van de Koning, houdt nu een herdenkingstoespraak. Burgemeester, Canadese bevrijders, familie, begeleiders, vertegenwoordigers van de Royal Canadian Mounted Police, veteranen, dames en heren, jongens en meisjes. Welkom op het Wilhelminaplein. Het Wilhelminaplein waar 70 jaar geleden de bevrijding gevierd is. En vanwege het lustrumjaar staan we nu wederom op deze plaats en is de herdenking uitgebreider dan andere jaren. Zo is er na de kranslegging het Requiem van Gerrit Breedler. Een ongelooflijk indrukwekkende compositie van zijn hand. En vandaag verwelkomen we hier 18 Canadezen die toen als bevrijders via de Groningerstraatweg de stad binnentrokken. De foto's van die intocht kunt u overal hier in de binnenstad zien. Ik richt me kort tot hen in hun eigen taal. Welcome, liberators, Canadian friends. We are very honored that you are able to be with us today. 70 years ago, you gave us our freedom back. You did it while risking your own life. Some of you, such as Jim Parks, landed on D-Day on the beaches in France. You were under fire, but as John Richardson described it, you were too busy to be scared. You came from the battlefields in Italy. You came from the battlefields in France. And we can't thank you enough for what you went through to help us. You got hurt, but at the same time, as Gordon Bannerman mentioned, the war created a bond between you that's closer than between two brothers. We're also here to commemorate those of you who didn't make it. There is one person I would especially like to thank. His name is William Stevens. Because for him, May the 1st has always been a special day. It's not appropriate to sing for you on this occasion, dear William, but we are honored that you can be here on your 91st anniversary. Thank you all for liberating us. Thank you for coming here today. It was a great honor for Mayor Fred Kroon and me to give you the golden line from the city of Leeuwarden this afternoon. Canadian friends, liberators, allow me to continue my speech in Dutch. Dames en heren, het Saailand, het Wilhelminaplein, is het plein van de bevrijding, maar ook een plaats waar in de oorlog gruwelijkheden hebben plaatsgevonden. De Duitsers hadden de gebouwen hieromheen gevorderd en daar vonden verhoren plaats waarbij ze geen middel schuwden.
Zo staan we hier met gemengde gevoelens. Net zoals die april-mei maand in 1945 verliepen. Deze maand gaf iemand mij een brief van zijn moeder hier uit Leeuwarden. Die schreef ze in mei 1945 als een jonge vrouw in een dagboekvorm. Ze schreef aan haar vriendin in Holland. Een brief van Maaike aan Annie. Vreugde en verdriet streden om voorrang. Vreugde vanwege de komst van de Canadezen. Vreugde om het vertrek van de Duitsers. Verdriet om het fusilleren door de Duitsers vlak voor het einde van de oorlog van de gebroeders Wierda en een aantal anderen bij Dronriep. Vreugde over de mensen die terugkeren uit Duitsland. Verdriet over de vaders, de echtgenoten en de familie die niet terugkwamen. De bevrijding was vanwege de gemengde gevoelens voor veel mensen niet het einde van de oorlog, zo blijkt uit de brief aan Maaike. Dames en heren, vandaag staan wij stil bij het verdriet. We herdenken iedereen die het leven heeft gelaten in die oorlog. We herdenken iedereen die na de Tweede Wereldoorlog is omgekomen door oorlogsgeweld. Dat geweld dat helaas tot de dag van vandaag doorgaat. Want de oorlog is altijd dichterbij dan we denken. Dat hebben we het afgelopen jaar gemerkt met het neerstorten van de MH17 in oorlogsgebied. 298 onschuldige slachtoffers, 298 families die voor de rest van hun leven getekend zijn. We kennen de gruwelijke beelden die komen uit de gebieden net buiten Europa, maar ook van dichterbij. Denk nog even terug aan Parijs, Charlie Hebdo. En dat het besef van de oorlog dichterbij is, dat zien wij hier ook. Onder u zijn getuigen uit de tijd van de Duitse bezetting. U heeft ook familie en vrienden verloren. Onze ouders en grootouders hebben familie verloren. En dat speelde zich af in dorpen, in buurten en wijken waar we relatief zorgeloos zijn opgegroeid, waar we wonen, leven en werken. Het is 70 jaar geleden dat een einde is gekomen aan die donkere tijd. En het lijkt een hele lange periode. Maar in de afgelopen weken hebben we van ooggetuigen gehoord en gelezen dat die periode ons nog allemaal zo helder voor de geest staat. Ze staan er nog dagelijks bij stil. Zo lang is dus 70 jaar absoluut niet. Elders in de stad kunt u die meidagen herbeleven. In de stad en in onze provincie zijn morgen tal van activiteiten om de vrijheid met elkaar te vieren. In het hele land gaan meer dan 1 miljoen mensen naar de 14 bevrijdingsfestivals. En daarmee is het grootste eendaagse culturele evenement in ons land. En terecht, want als ooggetuigen nog dagelijks stilstaan bij de verschrikkingen van de oorlog, dan moeten we tenminste eenmaal per jaar daar uitgebreid bij stilstaan. Stilstaan bij het feit dat u en ik in vrijheid kunnen leven. Het symbool van 4 en 5 mei is de fakkel, de vlam die voor onze vrijheid staat, die we van generatie op generatie moeten doorgeven en brandend moeten houden. Zoals de hardlopers uit Leeuwarden op dit moment doen. Het zijn 70 lopers, voor elk jaar 1, die met de fakkel van Wageningen naar Leeuwarden rennen. Morgen komen ze hier in Leeuwarden aan en vieren we samen met hen de bevrijding. Dames en heren, vrijheid is de grootste rijkdom die we hebben. Een rijkdom die helaas niet vanzelfsprekend is. Een vrijheid waarvoor we moeten blijven strijden. Buiten onze grenzen, door ons in te zetten zoals de Canadezen dat voor ons hebben gedaan. Niet voor niets zijn sinds vorig jaar manschappen hier van de vliegbasis Leeuwarden actief in het Midden-Oosten. Maar ook in ons eigen land, dames en heren, door begrip voor elkaar te hebben. Want daar begint het allemaal mee. Vier de vrijheid. Voorkom het conflict. Dat is de fakkel die we moeten doorgeven. Aan elkaar, aan onze kinderen, onze buren en aan onze volgende generaties. Zodat de donkere tijd die Maaike beschreef in de brief aan haar hartsvriendin Annie nooit meer terugkeert. Er worden nu algemene kransen gelegd. Ja. Voor alle burgers die tijdens of direct na de Tweede Wereldoorlog omgekomen zijn in Europa of Azië.
omdat zij in verzet kwamen. De krans wordt gelegd door de heer en mevrouw Fokkema namens de Stichting Friesland 1940-1945. Gerrit Fokkema, machine-echtgenote, dus niet de eerste krans lezen maar. De Stichting Friesland 1940-1945, de Sint-Wurgie zei. Dat was naar de reden van de commissaris van de Koning. Die zo mooi, ik eventjes William Stevens in sensie zetten. We doen een van de Canadese Dragoons die Ljouwert in 1944 bevrijd hebben. Ze zien er al hier. En ze stieren niet al hier bij het Wilhelmus dat toch Bruinsband Hoostan naar Spielerwaard. Omdat zij het leven verloren door oorlogsgeweld, internering of uitputting. De krans wordt gelegd door de heer Westerman namens de Indische gemeenschap. Het is sowieso de gewoonte dat 1 keer in de 4 jaar, als er een lustrumviering is van de bevrijding, dat de bevrijdingsreden, de betinkingsreden, maar ik eigenlijk zeggen, uitsprutsen wordt tot de commissaris van de Koning, vroeger de koningin. En alle oordieren is die ere voor de burgemeester van Ljouwert. De heer Westerman, maar een scout, die leidt de krans hier. Mevrouw Rinsema, admiraal Soer dat mij hem dwan, maar die is helaas om medische redenen verhinderen om dat te doen. Omdat zij werden uitgesloten, vervolgd en vermoord in concentratie- en vernietigingskampen, louter om wie ze waren. De krans wordt gelegd door de heren Azulay en Elbas namens de Joodse gemeenschap. Het is een heel protocol dat opgesteld is voor deze gelegenheid, deze betinking, deze dierenbetinking. Het is, nou, zat je natuurlijk in tussen mij kregen hebben voor het eerst in jaren dat het op het Ceylon, dat je ouders het Wilhelminaplein nemen, plak vindt. En dat betekent dat het soms even zoen worden moet, nou, hoe het krijgt, roem worden moet. Eerst met de krans op heli en dan pleert je die krans op de stander. Zodat deze beide heren die het Joodse gemeenschap van Sint-Wurgie nodig helpen terug. Erik Krikke van de organisatie van deze dierenbetinking. Voor alle militairen en al het koopvaardijpersoneel in dienst van het Koninkrijk der Nederlanden die zijn omgekomen tijdens de Tweede Wereldoorlog. De krans wordt gelegd door de heren Moorlag en Van Gelder namens de Vereniging Oud-Militaire Indiëgangers. Het is altijd wel nieuwsgierig om te zien hoeveel mensen er nou op zo'n betinking aankomen. En in de Prinsentuin is het, nou ja, hij een beetje ervaring op die om te schatten hoeveel mensen er binnen. Het is nou, staat we hier zien kennen, het hele Ceylon dat vol zit. En dan ken ik dan aan de zijkant, de stritten aan de zijkant, de Prinsentuin en het Ceylon, dat je dan gewoon terugrint. Ik behoorlijk vol mijn mensen. En als dat er nog meer binnen als in de Prinsentuin, dat weet ik eigenlijk net. Het is in elk geval verheugend om te zien dat er zo volle mensen binnen. Van alle leeftijden. Heel soort jongeren ik trouwens. Dat is in de Prinsentuin ik vaak het geval. Het heeft natuurlijk een beetje te maken met het feit dat het vakantie is. Dat jou de meesten de gelegenheid om hier te komen. En het waar is eigenlijk perfect voor zo'n gelegenheid. In oorlogssituaties en bij vredesoperaties na de Tweede Wereldoorlog. De commandant van de vliegbasis, kolonel Verhaaf, met zijn echtgenote leggen nu een krans. En tegelijk leggen major Bos en adjudant Van Duren van een krans namens
het 44e Panzerinfanteriebataljon regiment Johan Willem Frieso. Dat is Kees Hezen, de militaire inbreng op de studerenbetinking. Die is er eigenlijk al elke jaar. En de commandant van de basis is een verste gast op deze dierenbetinking. Hield overigens ik voor de verzintwurger van het 44e Panzerinfanteriebataljon regiment Johan Willem Frieso. En dit is commandant Van Haaf, machine-echtgenoten. Die deed een actie op de panzers. En dan rennen ze Meijerhalm, Meidegrans. Naaiplakt dat die kransen. Pleerst weer matten. Dan had hij het behoorlijk druk hier op het Zeiland. Eén merk dat ik de eerste meest knap. Dat ik weer de fiets op ziekje. De auto op ziekje. Het allemaal mooi waar het is. Het is aardig aan het alkwolly. Dat staat er gewoon hier op het Zeiland in Ljout. Kranslegging door de autoriteiten. De burgemeester van Leeuwarden, de heer Vert Kronen, legt nu een krans namens de gemeente Leeuwarden. Hij wordt vergezeld door zijn echtgenote. Bijzonder duidelijk ik wel voor Vert Kronen, de burgemeester van Ljout. Hij mocht de Canadese bevrijders van de Dragoons, de Canadian Dragoons, op het Stadhuis ontvangen. En ja, dat dochtje, ben al heel lang burgemeester, zonder twijfel wat. Ja, maar als je vrouw krijgt hij van, het was Scouts, de krans, die het uitnamen van de gemeente Ljout, pleest wordt, lijn wordt, ophangen wordt. Het blauw-gele lint, de kleuren van de stad Ljout, daarom. De erewacht achter de kransen hebben de plaats rust innomen, maar het zit er nog wel martiaal uit. En nou een kranslegging door de Canadese veteranen die in 1945 Friesland hebben bevrijd. On behalf of the Canadian Liberators, Art Boone of the Perth Regiment and Ross Clark of the 14th Field Regiment Royal Canadian Artillery lay a wreath. Ja, en dat is toch wel een derde applaus. Misschien wel het hoogtepunt van deze kranslezing. Deze kranslezings. Twee stokharde Canadese oud-militairen belutsen in 1944 bij de bevrijding van Ljout. De Canadian Dragoons, het Dragoonplein in de Vrijheidsweek is nog altijd naar herneemd. En Meijer Biden. Ja. Wordt voor 200 hier, zo'n beetje, zo wat. Dus we rennen nog stram onder groot applaus van alle belutsen en alle meesten hier aanwezig. En een saluut van de erewacht. Ze zijn wat stram. Maar wat help. Komt die krans te plak. Saluut. En dan marcheren ze aan. En de wapenbroeders die willen besteden in de speciale tenten die het voor haar kleerzetten is. Een heel mooi moment. Absoluut. Iedereen hier aanwezig wordt nu van harte uitgenodigd om deel te nemen aan het défilé. Door de jeugd van Leeuwarden, door organisaties van oorlogsbetrokkenen en door overige instanties worden bloemstukken en kransen gelegd. Mag ik de commissaris van de Koning in Friesland en de burgemeester van Leeuwarden vragen het défilé te openen en ons allen voor te gaan.
Annelien Langbroek en Wouter Wrakking, leerlingen van groep 8 van de Leeuwarden Schoolvereniging, die het verzetsmonument in de Prinsentuin hebben geadopteerd, leggen nu een krans. De leerlingen worden vergezeld door de Canadian Liberators and their family, die also een krans leggen. Bloemstukken en kransen worden nu gelegd door organisaties van oorlogsbetrokkenen, de Bond van Wapenbroeders, de Vereniging van Reserveofficieren afdeling Friesland, Vereniging Oud-Militairen Indiegangers en Bataljon Friesland.
de Algemene Vereniging Oud Personeel van de Koninklijke Marine, de Bond van Nederlandse Militaire Oorlogs- en Dienstslachtoffers en de Vereniging Voormalig Marinepersoneel het Friese Merenland. Ja, we kwamen aan het eind van deze live-uitzending. Op radio en televisie en internet zelfs. Wat de dierenbedenking van 2015 onbelangrijk. Santa Gelien. De Sanderse dierenbedenking, wie dit dan ik. Het défilé hierachter me gaat nog wel even terug, denk ik. Het Ceylon is nog altijd heel erg vol. Maar heel veel mensen die je west in. En die dat bijzondere moment in elk geval mij van die Canadese dragoons. Die 18 die je nog wien, die je nog komen kon, die je bijwijzen kon. Dadelijk gaat Omroep Friesland verder. Dat is wel een oersjongen, misschien wat letter wijzen. Maar het concert dat Gerrit Breedler hier jaar zal. Als het stilwest het. Een speciaal programma voor deze gelegenheid. Dat is te zien op de site, via de site van Omroep Friesland. Omroep Friesland Live. Wat deze uitzending onbelangrijk. Dank u wel voor het zien. Dank u voor het hartje. En graag tot een andere keer. Amnesty International.